Je kent deze beelden vast nog wel. De 150 hinders die 3 dagen lang vastzitten in de Ozinga-dobbe bij Marrum. Het monument is onderdeel van de kuierroute Dobbepaarden, een initiatief van Sense of Place, het Frieske G en Dwarfsbelang. Het monument moet na 13 jaar de herinnering weer opheljen. Het was natuurlijk een heel emotioneel moment voor de hele omgeving hier. We hadden bedacht van, wat moeten we doen? Willen we een soort standbeeld of willen we iets anders? Toen had ik bedacht van, nee, dat moeten we niet doen. We moeten mensen hier naartoe lokken. En uiteindelijk dat ze hier gewoon even het beeld krijgen van wat er toen gebeurd is. En even een emotionele momentje hier gewoon zelf meemaken. Om bij het fotokunstwerk te komen, ren je naar het plak der de hinders stienen, midden in het Noorderleeg. En in die omjouwing jet een passend kunstwerk. Het kunstwerk dat valt landschappelijk zo net op. Het is heel mooi voortwerk. Het drilt krekbopper de wetterlijn straks als de dobbe weer vult is met wetter. En het houdt gewoon een heel mooi beeld voor de bezoekers om een stukje emotie op te roepen die hartstikke goed past bij de emotie van het hinderdrama wat je vroeger wist is.